Ja, de kermis is weer begonnen. Groot feest in Terneuzen. Ja, fantastisch toch? En kijk maar eens rondje wat er allemaal staat. Echt weer een verbetering. Peter Verploeg zei van de week nog, ik werk naar de grootste kermis van Zeeland. Ik denk dat we goed op pad zijn als Terneuzen. Nou, ik wou vragen, ik hoorde inderdaad van de week ambities om de grootste kermis van Zeeland te worden. Hoe staat u in die ambities? Ja, daar sta ik helemaal achter natuurlijk. Terneuzen is de grootste stad van Zeeland. En waarom zou dan ook niet de grootste kermis van Zeeland hebben? Ja, dan moet er wel het een en ander bij nog. Daar moet er nog het een en het ander bij. We zijn natuurlijk bezig met de binnenstad om die helemaal aan te pakken. Dus we komen misschien ruimte tekort. Maar je kunt nooit genoeg ambitie hebben. Denk je dat de mensen in Terneuzen daar ook op zitten te wachten? Ik denk het wel. De kermis blijft gewoon leuk. Zonder de kermis was ik hier nooit geweest. Want mijn ouders hebben elkaar 65 jaar geleden op de kermis ontmoet. Weliswaar niet in Terneuzen, maar in Biervliet. Maar je merkt gewoon dat na al die jaren er nog niks veranderd is. Ja, maar ik kan me ook voorstellen dat het dan misschien ook wel iets goedkoper kan worden. Want volgens mij is de kermis de laatste tijd natuurlijk wel redelijk duur geworden. Ja, dat is ook een beleving. Ga eens naar de Efteling, dan kost je ook een vermogen tegenwoordig. Dus ja, vermaak kost gewoon geld. Als je ziet welke investeringen de exploitanten ook doen om het steeds mooier en leuker te maken, dan is het ook begrijpelijk dat dat geld moet kosten. Ja, nu is het van de week ook met het gesprek met Peter erover gegaan van, joh, is het dan niet idee om de kosten om de staanplaatsen wat te verlagen, dat ook de toegangskaarten wat omlaag kunnen? Is dat ook nog een optie? Dat zou een optie kunnen zijn, maar we hebben ook te maken met wetgeving. We kunnen niet zomaar bedrijven subsidie geven, want de kermis is gewoon ook een bedrijf. Dus dat gaan we kijken waar de randjes zijn die we kunnen vinden. Dat zeker wel. Zijn er nu al veel nieuwe attracties? Er zijn nu al een paar nieuwe attracties. We staan er vlak voor. De Destroyer, dat is de enige waar ik echt niet in ga. Maar dat is zeker voor de jeugd een hele leuke uitdaging om daar gewoon eens lekker een rondje in te draaien. Ja, we zagen u vorig jaar in de breakdance. Zien we u zo meteen nog in de attractie? Ja, zometeen ga ik even in dat hoge ding daar. Die is hoger dan het stadhuis en ik wil de stad wel eens van boven zien. Ja, maar nu in ieder geval een goede week goed genieten. Deze week gaan we echt tegenaan.